Dit is het Europees Parlement in Brussel, het hart van de Europese democratie. In het Leopoldpark, achter het parlement, leidt de historische Sauvet-bibliotheek, het plak van de Frieslandaai. De conferentie over regionale identiteit in meertaligens loopt aan 24 gasten uit Friesland en Europa. Een combo van de Bogerman Big Band verzwagert de muziek. En als Elsje niet in er is, neemt commissaris Arno Brok als eerste het woord. We now experience what it is to be a capital in Europe. It is crowded, I can tell you, every day. Europarlementariërs binnen een van de doelgroepen van de bijeenkomst. De binnen er op de kop houden fjouwer, maar die hebben we het net ontdiend om er de hele tijd bij te bluwen. Ik moet terug naar het Europees Parlement. Onze werktijden gaan gewoon nog door tot 8-9 uur vanavond. Maar ik wilde toch de gelegenheid niet missen om even een aantal mensen, ook een aantal bekende gezichten uit Friesland, gedag te zeggen. Wat vind je ervan dat de provincie Friesland dit docht? Hoe zinvol is dit? Ja, dat is heel erg goed. We hebben natuurlijk in Europa de laatste jaren ook regio's gezien waar taal, minderheidstalen tot spanningen geleid hebben. En dan is het ook wel eens goed om te zien dat in een provincie als Friesland dat eigenlijk op een hele soepele manier gaat. I know a bit about the cultural singularity and linguistic singularity of Friesland. Not only in the Netherlands, I mean Frisian culture, but also in other European countries. So of course, me coming from Catalonia, I feel a kind of sympathy and affinity for those territories where our languages are being fostered, and there are governments and there are institutions taking care of linguistic diversity in a positive way. De tocht, de taal. De stad beteent zijn wegen, groet het obus, obas, betiert mantiet nog, zijn schiemen en passanten. Uit streken tekenen van stof en sterren, strikt maar alle zinnen iepen, het lucht de vaststreek oer. Ik heb een heel bewust kiezen voor een twaalfdelige aanpak. Engels en Fries, Thierry Nolis, maar de provincie, een Lietz boekje maken, een volume of poetry, vier gedichten. En mensen konden de inhoud van de verschillende versen mooi lezen, wilde ik zelfs in mijn eigen taal verdroeg. Ik denk dat het goed is om er een traditie van te maatsen, alle heren hierin. Het is net al in een thema op deze jong, maar het is eigenlijk het bloeiend investeren in het netwerk van Brussel en van Europa. Deze bijeenkomst is het van de Frieslandaai loopt aan zondag rond 24 meesken. En die hark je naar een taspraak van een professor uit Luxemburg, van een staatssecretaris uit Schleswig-Holstein. Ja, het is al hier een beetje braaf, een beetje saai haast. Ben ik net hele grutte namen. En ik veeg je me daarom al wat je van een Frieslandaai organiseren toch de culturele hardset van Europa net wat meer verwacht je maaien.